Mini taco's van een krokante taco shell. Streetfood, shared dining en heel simpel om te eten. Kleine 4-inch taco's gefrituurd en die gaan we beleggen. Nou, je kent onze 3 vullingen. De chicken Tinga, pork, Carnitas, Precies. beef Barbacoa. Fantastisch, perfect. Als jij even wat tomaat en koriander op de zalm kan doen, dat is een beetje Pico de Gallo noemen we dat in Mexico. Perfect. Kan je mij een mango relish even aangeven? Yes. Waar is die zo lekker op? Alles. Maar ik ga hem op de kip doen. En nou onze Ballymaloe Jalapeño relish en natuurlijk met een lekkere taco. Eet smakelijk.